De vrouwen van PSV FC Eindhoven verloren vorige week midweeks van Leuven. Dat was nogal een tegenvaller. En dus moest dat worden rechtgezet op de eigen hertgang thuis tegen Lierse. De opening was uitstekend. Na 2 minuten al komt de voorzet en de bal bij Maui van de Wetering. En zij opent de score. Prima aanval. Suzanne de Kort, de vrouw met de voorzet. De rechtsbuitenpositie. En van de Wetering als een echte spits bij de eerste paal. Peters kansloos. Zo is de start van de ploeg van Borja Vukovic uitstekend. Lierse dan aan de andere kant met een prachtig doelpunt. Christ is kansloos. En Daniels is de doelpuntmaker. De stand is voor de 1-1 door doelpunt van Jana Daniels. Goed uitgespeeld. Prachtige uithaal. In de verre hoek. En zo kan PSV FC Eindhoven weer van vooraf aan beginnen. De ploeg voorafgaand aan deze wedstrijd met 9 punten uit 5 duels. Behoorlijk bovenin. Dat kan niet gezegd worden van de Belgen. 5 uit 5 en in het rechte rijtje dus. En Danielle van der Donk wordt onderuit gehaald. En dat is een strafschop volgens scheidsrechter Thijs. Protesten richten niks uit. En van der Donk pakt zelf de bal. En zet PSV na ruim een half uur spelen op 2-1. Heel beheerst. Voor de topscorer van PSV FC Eindhoven. 2-1 in de voordeel van PSV FC Eindhoven. De doelpunt van Daniel van der Donk. Keeper de verkeerde kant op. Bal in het hoekje. Dus weer een voorsprong voor PSV FC Eindhoven. Hop, speel. En meespeel, meespeel, meespeel. We zijn weg, Jana, kom op. Lierse. Buigt het hoofd vooralsnog niet. Overtreding van Evers. Heel lichtjes aangetikt. Maar voldoende om te fluiten. Vrije trap op een beetje vervelende positie. Iedereen bij een tegenstander. Maar Silke Leijnen doet het zelf. En Angela Chris ziet er niet heel lekker uit. Zo is het vlak voor rust 2-2. Uit het niets eigenlijk, deze vrije trap waar iedereen rekent op een voorzet. Christ ongetwijfeld ook. Gaat hier onder de bal door en is de stand weer gelijk. In de tweede helft dan. Alles op alles via Kuipers. Met de voorzet en daar is de Kort die de hoofd tegen de bal zet. En met nog ruim een half uur te spelen is het 3-2 voor PSV FC Eindhoven. Danielle van der Donk wint het kopduel. En Suzanne de Kort zorgt voor de 3-2 voorsprong. Geen overtreding. En dus mag Lierse verder, maar Van de Wetering is alert. En verovert de bal van Mermans. En vindt Van der Wouw. En die beslist de wedstrijd definitief. Marten van der Wouw, debutante. Zij zorgt voor de 4-2. Heel alert van Van der Wetering. Ze bouwt ook het overzicht. Van der Wouw doet het keurig netjes. In de laatste minuten dan nog. Suzanne de Kort op de rechterkant. Van der Wouw had een mooie uithaal in gedachten. Dat gaat Kuipers doen. Zij raakt de lat. Vermeulen in de rebound op de voeten van Peters. En zo blijft het 4-2 voor PSV FC Eindhoven. Een dik verdiende overwinning voor de ploeg van Borja Vukovic. Nou, dat viel nog tegen. Het was een vrij open wedstrijd de eerste helft. Met hoog baltempo. En ja, gelukkig komen we dan weer op 2-1 voorsprong. En maken we net voor rust nog een 2-2. En dan kom je toch weer, moet je toch nog weer een stapje harder werken om de 3-2 binnen te schieten. Wij wisten wel vanaf het eerste moment dat het wordt niet zo makkelijk. Met die snelle eerste doelpunt wij maken voor zichzelf makkelijker. En dat is ook spel vloeiend geweest. Maar ja goed, dan toch maak je 2-0, geen 2-0, heb je controle. Ik vond gewoon onnodige eerste en tweede doelpunt. Maar vooral, dat is onze kenmerken, dat wij
spelen niet genoeg zakelijk. Wij spelen niet zakelijk genoeg en daar moeten wij naartoe te werken. Dinsdag was echt een vrij slechte wedstrijd en moesten we het vandaag weer herpakken. Dus dat hebben we mooi gedaan met 3 punten. En dit zijn nog even alle uitslagen op een rij. PSV FC Eindhoven wint van Liersen met 4-2. Opvallend ook de winst van Ajax op PEC Zwolle met maar liefst 7-0. En SC Heerenveen verslaat Club Brugge met 4-0 en blijft aan de leiding met de volle winst uit 5 duels in de Benelink. Gevolgd door FC Twente dat 13-5 heeft. ADO staat derde. PSV FC Eindhoven vierde met 12 punten uit 6 gespeelde wedstrijden. De topscorerslijst van PSV FC Eindhoven wordt aangevoerd door Danielle van der Donk met 4 doelpunten.